denk dat ik echt een eerste beentje was... pas dat ik 20 was of zo, ergens in mijn 20. Gelijk al blues? Nee. Maar ik kom wel een beetje uit de rockscene en zo. Een beetje underground muziek. En, dat luisterde ik allemaal. Maar ook wel Rory Gallagher. Dat was het eerste concert waar ik ooit van mijn leven naartoe ging. Ik wist helemaal niet wie het was, maar ik mocht met mijn broer mee. Dus dan ga je mee natuurlijk. En zo verdaag je er een beetje in eigenlijk. Hè? Maar ik ben niet bewust blues of zo. Dat vinden mensen van mij. Ja, bedoel, het was er gewoon. Ja, ik bedoel, ik doe lekker mijn ding en ik maak muziek. En zo is het voor mij. Ja, het is eigenlijk een hoe zeg je dat, nasleep. Ik ben nogal ziek geweest een paar jaar terug. Dat weet denk iedereen wel. En ik heb daar toen een album over geschreven. En het laatste album kwam ik achter dat kanker niet uit je leven is als je zeg maar genezen bent. Zeg maar. Dus het gaat wel degelijk weer een beetje daarover. Maar niet negatief hoor. Nee, maar ik kan me wel voorstellen als je het één keer hebt gehad... dat je het gevoelsmatig altijd blijft houden of zo. Ja, ik heb geen slokdarm meer. Dus ik word er dagelijks mee geconfronteerd, zeg maar, met eten en zo. Dus, maar niet, ik ben er niet negatief onder, laat ik zo zeggen. Maar je bent artiest en je bent muzikant, je bent zangeres. Ik kan me dat heel goed voorstellen dat je dat op een of andere manier wel wil vertellen op een plaat. Hoe vertel je het eigenlijk? Ja, zit hem dat in de sfeer van de nummers of echt textueel ook? Ja, textueel. En de sfeer natuurlijk van de muziek. Het is natuurlijk de combi van, hè. Ja. Maar nee, het is juist fijn voor mij om het op deze manier een plekje te geven. Ik kan geen akkoordjes dingetjes doen, maar ik ga op de piano zitten... en Klaas, mijn partner, die helpt mij verder. Zo, en dan komt de band erbij en die helpt ons weer verder. Ja. En zo gaat het dan. Zo bouwt het steeds een laagje op als het ware. Ja. En wie zegt nou van jullie van het is klaar? Want dat lijkt me altijd het moeilijkste met nummers schrijven. Maar wanneer is hij klaar? Klaas. Ja, hè? Ja, Klaas. Ja. Ik kan nog wel eens... misschien kunnen we nog... weet je, ik hoor dit, weet je. Maar nee, meestal... Ja, samen eigenlijk wel, hè. Samen, ja. Of het loopt heel erg uit de hand, dan beslis ik zelf.